Schulting krijgt het lintje vanwege haar gouden medaille in Pyeongchang. Sven Kramer en Irene Wust kregen eerder al een lintje, dus we hebben hier nou een beeld. Alle Olympiërs binnen in Den Haag huldigen voor haar prestaties. Dat baden Juster Jong ook op het JRVN. Dames en heren, goedenavond en heel hartelijk welkom hier op dit prachtige plein in het Gouden Plak, JRVN. De 15 sporters die het in de gemeente Wijnje binnen in het centje zet. Er kwamen staan 250 mensen op haar. De sporters binnen ook nog 4 coaches belenen voor haar inzet op de Olympische Spelen. Net sinds dat de sporters al meerdere huldigings gewoon hebben, verveelt het neer. Ik vond het leuk. Ik vind, het is sowieso mooi om in die eigen wemplaats gehuldigd te worden. Dus het is mooi. Alleen nog een beetje koud, maar dat maakt niks uit dat je bij de winter. Het is wel hartstikke leuk. Ik vind het wel bijzonder dat een gemeente dat voor je doet natuurlijk. Het is net mijn allergrootste hobby, maar nee, het is natuurlijk wel hartstikke leuk dat ze dat doen en dat waarderen we zeker. Ja, leuk. Leuk om dat maar de meesten hier in Omkreten te delen. Na het officiële pad krijgen fans de gelegenheid om handtekens te scoren en op de foto te gaan en... Wil je hem houden? De sporters hebben nu na een lang seizoen eindelijk tijd van vakantie. Al binnen de gewoon nog zwargen hoe haar een toekomst eruit zocht. Bijgelijks van Antoinette de Jong, waarvan haar ploeg ophoudt. Om vakantie denken zit er eerst voor haar dus nog net in. Nou is het natuurlijk Sjen van wat ging ik volgend jaar doen en hoe het de rest van de jaren eruit zag. Maar dat kan je natuurlijk nooit van tevoren zeggen. Maar ja, dat is nou gewoon prioriteit 1 en dan hoop ik dat ik lekker op vakantie kan.